de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook Tijd zal ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht. Een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit Laat me alleen. niet regeren door angst. Als je werkelijk vrij bent. Let me tell you about. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to na Culturu TV. Tak sabaka gang. Te Canada veel. Ja. Tijd voor het nieuws. Doelgroep op je nieuws. En nu zijn we de Orealla in Guyana. Culturu nieuws. Mas te faz gratis 3 puntos. Suriname een hele klan. Maar go de hele kwan. We zijn hier te Orealla. Orealla, die is nou maar ook te voor. Je nou voor Orealla of Nikirmang? Ja. Isa ikut challenge Iva. Roko. Oh tapsi baka. Ja, maar honderd. Hier heb je vis. Saya ga vertellen dus maar voor Orealla jongen. Vader puja dia. Na Guyana. Nah, sida. Nami boy mo to. Iya. Afro de man in amoni. Interview man. Afro de man in die afro amoni. Line. En zo heb je hier die winkels. Akong dapat ng okay. Akong si ina vrouw. Akong. Was goed bakra sa nito. Buru. Daar heb je Orealla. Welkom to Orealla. Ay blaka na fakas revin. Ja, maar taki. Janawan sa nito. Janawa Ingi blaka Hindustani. Ay mo. Mix. So moksi. Dat buntag. Ja moksi raisi de. Ja. Pali bi de tap Orealla. Aswiti. Adorpo. Sispik moto kampo mi kong COVID-19. Mek minunggoy baka kampo yung. Wala sa ile mekino gue baka. Mi dora sa sesta kabato. Oh. Yeah. Okay. Mami can go. Mi de tap action ito. Yeah. Alasan dia. Ja. Ofara downtown de Fujaso Orealla. Hoofdstad Guyana. Oh, dat Mororatsi. Oh, Moro Fara na? Ay, okay. Fara, no man doras na mang dala ko noro mang. No, may badul Guyana. Aha. Hoofdstad Guyana. How far is it from here to Georgetown? Ugaro, dat met tayo no to. Dat met tayo no. So much ka. Ato si Ferfan here. Ja, to Fara. Oh, may na Ano Fara yung ko nang aspid botos na noro mang. Dalidero. Faso euro Yeah. Jumped on already. Yeah. Yeah, mang. Para. Majami kong mi pafuja. Mi mafudat si. Mi mad de na foto to. Oh. Fosse doro lidor frinomber. Mi mad de dro. Ja. Just no. Visited we zijn hier te Orealla. Ja, alasan alright. Huh? What's up, Yohan? Let me talk na bay. No, lost pa camera. Lost pa camera. Waktu me kwa you horis pa Ifa. Hi. Orealla. Ja, I go jata. Everything alright? Het is Orealla. Hier zie ik een soort van, ja, volgens mij een soort van tent hoor.
Hier heb je echt die noemen ze een bar, ja. Weet je, en zo zien ze eruit. Het als de oudheid. Orealla. Orealla zit in Guyana. Orealla zit in Guyana. En het is eigenlijk, wanneer je richting Apura gaat, heb je 2 dorpen, inheemse dorpen, waar je voorbij gaat. En dat is één Orealla. En eerst Sepetura en daarna Orealla. En die zijn allemaal aan de Guyanese kant hoor. Dus Ude Jason onder naar Guyana. We're in Guyana by. En ik zie dat die mensen dit zelf graven. Ja, ik denk ontwateringssysteem. Orealla. Hier praten ze een soort van... Dus hier praten ze Engels, maar omdat ze ook mix Surinaams zijn, dan heb je een soort van... ik weet niet hoe ze het noemen hoor. Op Apura praten ze ook zo. Het is een soort van brokko English, zeggen ze. Het hoe wij bijvoorbeeld onze Sranantongo hebben op Surinaams, praten zij ook een soort van brokko Engels. Ja. En zoals je ziet, daar is er een berg. Welcome to Orealla. En dat gaan we proberen te klimmen. Ja? Als we het beklimmen, we gaan proberen te klimmen naar boven. Je ziet het hoe hoog het is, hè? Zo, check hem, trek het van beneden naar boven. Kijk hoe hoog hij is. En we gaan proberen te klimmen. Hier heb je die bredebongs. Dit noemen we bredebong. Soms maak mijn chips van. Het wordt soms ook gekookt. En dit zie je niet zo vaak in de stad hoor. Bredebongs. Oké. Shoot. En hier zit de... Woi! Jesus Christ! Hey. Kom mee naar voren, Hier heb je verschrikkelijk stijl, zoals je ziet. We gaan proberen. Eigenlijk beginnen we al, hè? Dus hier gaat hij naar boven. Zie je, hier gaat hij naar boven. En ik ga proberen om boven te bereiken. Ik ga proberen. Yes? Let's see. Oké, let's shoot. Ja, nice. Het lijkt alsof je gewoon een trap klimt naar boven. En je zal je afvragen, ik heb ongeveer 20 stappen gedaan en kijk al hoe hoog ik ben. 20 stappen en kijk al hoe hoog ik ben. Ja, maar we gaan verder. En ik denk dat ik die camera gewoon naar achter ga houden, zodat jullie kunnen zien hoe hoog ik naar boven klim. Ga je via hier? Kijk, hier is de route. Oké, let's shoot. Hier heb je een view en daar had je een trap en nu gaan we gewoon per zand naar boven. Wat want mensen, je shasani, we nemen jullie gewoon even mee. Je ziet al hoe hoog we zijn, hè? Mooi, nice man. En we komen vandaar. Vandaar komen we. Oef. Nee, maar ik ga het nu niet zien toch? Van boven zie je. Maar ik zie het al hier.
Hier, oké. Hi. En hier heb je een ander deel van Orealla. Dit is nice, man. En hier heb je hem. Kijk hoe hoog we zijn. Nog steeds Culturu TV hier op locatie en we nemen je mee. En dit is de hoogte. Nice shot. Yo! Saisa! I go talk! Oké. En dit is hem al. Nice view. Ja, ik kom! Nice view. Ik ben helemaal aan de top van de berg, kan je zeggen. Het is een berg, ja. En als je naar beneden kijkt, dan zie je toch hoe ver we hebben geklommen. Nice view. En hier is Guyana. En wanneer je zo kijkt, als je mijn vinger volgt, dan heb je hier aan de zijde, hier is het Guyana. En daar aan de overkant, nee, hier is nog steeds Guyana toch? En daar aan de overkant is het Suriname. Er is iets hier in het midden, hoor. Zie ik waarschijnlijk gewoon een stuk bos hier. Hey, everything alright? Welcome, Orealla. I'm from Paramaribo. Do you know the dogs from Paramaribo? Yeah. Nice shot. En je ziet hier zo de mij hustle toe. Chindange uru drapa bakase no play. Hi. Hi. Heerlijk hier in Suriname. En mensen die kijken. Ja, this is a part of... Nee, hier is geen Suriname, sorry. Maar via Suriname je door Jaso. Maar weet je, het lijkt een beetje op... je hebt het gevoel dat je in Suriname bent, maar het is Guyana. Zie je dat? Omdat je hier, als je aankomt, de mensen praten gewoon Surinaams. En ja, dat geeft je toch het gevoel alsof je in Suriname bent, maar het is geen Suriname. Zoals je ziet, check a view, mooi nice. Ja, misschien want maar dit rape tapaliba. Sabi na scallions of zo. En we hebben een paar bodyguards hier samenlopen met ons. En zo ziet het uniform eruit hier. De Guyana Orealla. En via hier kan je niet naar Georgetown. Hè? Dus via hier moet je per boot richting Georgetown. En dit hebben we gemist, hè, omdat we eigenlijk aan die kant zijn aangemerkt, hebben we dit gemist. Maar een van de regels hier te Orealla, want net spraken we met de Basha en we waren in het dorp en we liepen en die Basha kwam naar ons toe en zei van luister, je dient je verplicht aan te melden, want ze willen weten wie in het dorp is. En hier is eigenlijk officiële aanmeersteiger waar je eigenlijk moet aanmeren. Is wel hoger, dus ik kan even niet begrijpen wat ze bedoelen, maar waarschijnlijk voor grote boten. Maar je dient je dus dan aan te melden bij de Basha, zodat ze weten dat er mensen zijn in het dorp of vreemdelingen of dergelijke iets. Nog steeds Culturu TV op locatie. We nemen jullie mee. Sabi toch een trip? Relax, isabi. Management team, ubige horwa mo ni Freyer, hè? Want aboyero ko tranga. Nee. Extra centen. Oké, dan. En zo ziet u dat. We brengen het voor u, zodat u dan een beeld krijgt wat er allemaal in het binnenland zit.
toch? En zoals u ziet, er zijn mensen die misschien van luxe houden en dergelijke. Maar je hebt ook heel veel mensen die van de natuur houden. Hoor. Maar dan gaan jugu met kibari sani luxe televisie. Dan gaan ze sanat, ze willen gewoon relaxed zijn. Sabi, arka watra, de inabusi, chicoriaaltjes. Weet je? En ja, dat doet je goed. Dat zie in dat dorp. Next one, nou keer Jose dat ik Dat no was manetan rape moro. Kijk maar, als zo je lust. Oké. Maar goed dat ik wat dat zie. Smijtaan toe. Oké. Oh. En Dus ananas wel delicate afzien. pe ananasvelden. Delicate afzien. Maar dan is het. Pe. Ay, deze serie. Maar pe. Je moet even vragen. Oh. Ade. Mana sesuatu ananas was je erape? Oké. Waarom hebben jullie reken hier gebracht? Wat zie je reken? Lekker cashew. Ini want quanto blad? Oh. Ah. Ano to fenti borinya to? Altijd ben je mabeta, altijd je mabeta. Ai. Ya to nama koti drape tu cashew. Asneki koti to? Maar ablat vindt iedereen je hebt het beren, je dat vindt direct toe toch? Cashew. En welcome to the front view. En zoals je ziet, dat is dan dit je front view. Heel mooi hoor, heel relaxed, rustgevend. Onder een bon jaso, no een man is stressy, no een enkele nieuws voor een foto is stressy. En ja, het is echt een aanrader hoor. Het is wel veel geld. Maar boot te charteren. En als ik naar beneden kijk hier, dan zie ik dat je ook naar beneden kan. Ja, kijk daar. Rap. Zoals je ziet, dan heb je hier ook een tractor. $1,500 I will give you. If you give me $250, I will give you a nice pail, a big bucket. But I don't have so much like a space in the boat. Okay. So give me. So give. Okay, I will bring a plastic Zo bag als je for you. ziet, heb je ananas. Alright, okay. Ananas! Ananas, sweetie Orealla ananas are the Vers sweetie ananas. Boom. Ja. Katahar, dus je kan nyamir Ja, direct. katahar. Moro klakti, you kan. So. Ja, no. En hier heb je ook een galante mensen, hoor, inheemse broeders. En kijk, dit is allemaal ananas. En de koers hier staat Which place you belongs to? Over? yeah, we're from Suriname, Paramaribo. Paramaribo, over for Albina or? No, Paramaribo, north, in the north, yeah. Downtown of I used to work in Fabi. Oh, Fabi! Oh, yeah, Fabi, you know that. Yeah, Valens Beton. Kren? Ni para kren boat. Oh! Victoria, apo baka ko natin na sani Paramaribo. Okay, nice man. No. Fa you lobi Orealla, shoot presi. Mi kuboro ja, mi abi 700 tagyari, so many. Minuang ko fa Orealla om nat lobby Orealla. Shitty! Ay mire a government e gunu mo ni ja ukisi. So ranger, so green. Alas man Suriname kung waka na Orealla kisambong sabi to. Yeah. Pweri, kismo photo. Yeah. Sabi to. Nice man. Taking karakter. 100%. James, yeah. So, yeah man, 100. Sabayo family, sabi to. Sabayo family? Sabayo family. Okay. Nice. Okay, thank you. Dus u hebt het gehoord hier van, zo ziet hij het hè. En dit is live op beeld. Waarbij je ziet, die mensen zijn vriendelijk nog hel. Weet je, zelfs als je in Suriname aankomt in bepaalde dorpen. Mijn excuses hoor, de goede die nagesproken. In een zomaar behandeling jongen. Isabi toch, dat is het niet eens toeristisch ingericht. Isabi zijn gewoon mensen
mensen die hier wonen. Is habitude maar dit is zo galant. Hier heb je een steger van Orealla. En de koers hier is 1 op 5. Is to be. Sa ashuti fu dit op Orealla? Mooi shuti, milip Suriname, milip komainang, Suriname, stone dancing. Ja. Even wel libija, zo gewoon rustig, relax. Agwa luku uno? mooi shuti. Oh. Je vindt vrij monetje, ala osso even tane. Chawa dusung. Guyanese dollar. Guyanese dollar. Dat na wayari. De mami kon toch? De mami kon ja kon lukumi de boy sa de tap TV. Ja. De man kon lukumi de interview me. Ja. Maar mijn zoon zei de aboto dorp pa bangi. Ja. Dat is dong dat mijn move moro. Maar jam mooi sweetie rustig, jonkie no ja, hogre man ja. De enige man sa hogre man ja. Ja. Dat na mij zo ex-militair. Ja. Ja. Dus met tambong, met doro, mindrim, dat betekent voor mij. Ja. Dat mooi sweetie me man. Relax. Ja, relax. Oké, dan. Vers visie, vers meti. Alles aan vers ja. Ja, oké, nice Dus- man. My people, I am a ex Surinamese. politician. Oké, nice. I'm an ex-politician. Ja. Midoro sanite. Marika dorp. Ja. Mongo voor Albina say, voor Amsterdam. Alles say Midoro. Oké, mooi man. Dus ik kon relax nou Midoro. 60 jaar. 60 jaar. Ja. Nice. 60 jaar Midoro. Ja. Dus nou, ja, van ik kon, dan kon beginnen. Ik vind een mooi sweetie, ja. Dan moet je een jong. Dan vind ik het forage. Ja. Alles aan. Oké, dus de government en luku ador puja so alasan kong. Ami boy, mi bigi boy, blaka boy. Ja. Adalah ja. My bawang, mi bouw also. Mooi bigi also. Ja. 165 zinkplaat de tap me also. Oké, nice man. If you want bardes ma odi na foto si. Hallo, foto. Ja, groeten van Orealla. Bardes ma na Suriname dan. Suriname. Nederland. Deze man. Na NDP na Bouta. Oké. Nice man. Maar met drie abraham gona nga sani bronzy, maar bronzy doan weer voor de. Ja. Oké. Ja. Nice man. Big up. Mi yera tori for Lees je mata. trouwens? Ja. Mami wango mata. Mi sap mo boy nen Glenn Sabayo. Mi wango na mata. Mami na Haley. Mi wan keisel wang man no one de job. Doa hili ka Sosa kriala. Ja, so kruyara ya. Family pargo drapeda utemodoro. Ja. Mata mooi presier. Mata na mo ipresya. Lukuno, mi gona poika, poika, mata, saron, dan mi abra paranam. Ja. Dan mi gue mi waka fara, mi ab 2 bigi boy na foto. Mi ab 3 bigi Meisje. brother na foto. Ja. Mi ab mis 1 son na foto. Lady dorp, ma mooi so sranong, mi love mi doti. Ja, 100%. Lobby me brada. Ja. En zo hadden we het gesprek hier dan gaan we ook toe gaan maar aan sta uit de woord. Salut! Salut!
Holland, ik wil daar Dag komen, want Holland. ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sa def arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo begro, be wela fu wat I guess tak I go, be korofina ngale take blow, yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esi jano wolo, be te gride ne juki anga dollar, when I go follow. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. We go diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make ons stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je iets steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, wat je weet dat. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwangai kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Gewoon een beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat ben ik weet dat niet dat volk voor de ijsding. Want hoe power ik kom maar voor de koties scheiding. En ook hoe nap de ving. Tijd voor iets nieuws. Go look op je nieuws. Culturu nieuws. Pas te vast gratis respuntu. Ude baniu. Sa def arkina nieuws. Culturu nieuws. Pas te vast gratis respuntu.